Ek prinses Beatrix wie joert in Friesland. Zij wie op een lemmer bij de jubileumreunie van de stichting Stamboek Ronde en Platbodemjachten, de SSRP. Beatrix is beschermvrouw van deze stichting, die het oprichten is in 1954. Maar is doel het behoud van dit type historische skippen. De jubileumreunie wordt houden bij watersportvereniging De Zevenwolden. Zij besteden 150 jaar. De bezieter van prinses Beatrix is vanzelf een bopperslag. Daar ben we heel erg wies mee. En dat komt ook omdat de SSRP, die had ik een jubileum. Die ben 60 jaar bestaan die dit hier. En zij is beschermvrouw van de SSRP. En haar skip is ik inschreven bij de SSRP en daarom is ze hier nou ik. Prinses Beatrix nam de vlootschouw aan op een lemmer. Er stier een soort publiek aan de kant, maar net als niet kon de prinses lieke goed zien. Is je haar alleen maar op een regen, hè? Ja, helaas wel, ja. Ja, we hebben hier een keer omzien, maar daar heb ik nog een foto van. Maar het is net echt... Ik heb beter aan de andere kant staan. Kunt u het een beetje opkrijgen? Ja hoor. Nee, dat gaat net goed zo. Ik kan het mooi inzoomen, dat is wel grappig, want van de week was ik in Muiden, stond ik naast een groene draak. Dat verbaast me eigenlijk altijd wel. Je ziet nooit geen bewaking erbij. Je kunt zo aan boord stappen. Hebben we niet gedaan natuurlijk, maar ik kan het mooi zien. Het is schitterend, die historische schepen. Speciaal voor Beatrix hier of voor de schepen? Eigenlijk voor Beatrix, helaas. Waar komt u vandaan? Het Scherpenzeel, dus vakantiegangers. Kijk, en toen u hoorde dat Beatrix hier was, dacht u even kijken. Ja, die kans moeten waarnemen, geweldig. En dan komt ze weer aan, het meisje wat mooi.